Het Langdiel-aquaduct in de Waardwei moet hersteld worden. Het beton van een van de pielers is ontaasten. Voor het herstelwerk moet de bak van het aquaduct 4 mm optild worden. Daarvoor zal een metalen constructie opgebouwd worden. Het verkeer moet rekening houden met oponthoud. Schipvaartverkeer had geen last van het werk. Bij de rechtbank in Ljouwert zijn het de rechtszaak zijn 3 maalje die mij oud en nij 3 jongens in de graft smieten ha. De vertochten voelen de 3 aan en smiert naar in het wetter onder vaststreek in Ljouwert. Ik waard ze bekogelen met stenen en fietsen. Adrian Inia van Gietscherk had voortendaliks op als assistent scheidsrechter. Inia nam zijn besluit juster naar aanrijd van de wedstrijd Rode JC Feyenoord. Hij was tot 1994 actief in het betellen voetbal. In Nederland, maar in 2008 ook op het Europees kampioenschap in Oostenrijk en Zwitserland. In Kolm werd op 22 juni de eerste editie van de Frieske kampioenschappen Drakenboordraces houden. De organisatie verwacht het van 30 teams. Naast de gemeente binnen plaatselijk belang en de ondernemersvereniging van Kolm belutsen bij het FK Drakenboordraces. Joenen vannacht is er kans op sneeuw en vriest het 6 of 7 graden. Morgen deze zinnen en droeg waar met een matige noordestenwind en temperaturen om het vriespunt heen.